Jongen Leon. En de Noedisreunie. Schoon is Noedisreunie georganiseerd is, ja, maar ik hoop ook echt dat ze alle 4 niet komen. Ja, maar Pierre, natuurlijk heb ik die georganiseerd, jong. Organiseren kennen ze alleen maar in Bezel. Toen ga je die bezig te vorig jaar anders wel Oost-Ruimerse manege benodigen. Schrijf ik toch maar over goed, jong. Schrijf ik toch maar over goed. Schrijf ik toch maar over goed, jong. Nee, Jan. Nu heb je het even te pakken, hè. Ja. Want ik moest nu zeggen, Bezel kan niet zonder die ruivers. En waarom kan Bezel niet zo in die ruivers? Omdat ruiver Bas van het talent. Och, schrijf ik goed, schrijf ik. Neem nu, Bezel kan niet zonder die ruivers. De voorzitter van het Draaksteken. Die is op de ruiver gewoond, dat heb ik gehoord. De prinses van het Draaksteken. Die woonde nog op de ruiver waar hier in het Draaksteken was. De adjudant van prins Huub de V van de ruiver daar heeft gehoord. In de ras echte ruiverse. En dat kun ruiver Bas van het talent. Neem bijvoorbeeld onze eigen Arnold Bassen. Nu schrijf je goed, dan begint toch niet met die neus en de wisselwasjes, hè? Ik zeg al over ik stond. Ik doe het niet voor mij, maar ik doe het voor u. En de contente ruiverse die met complimenten struit. Met alles over Bezel Noord, maar niks over Ruiver Zuid. Labertus, weer eens held vermeld, maar over Gertrudis wordt met geen woord verteld. En mij interesseert dat geen fluit. Maar die heeft de wandelprijs gewonnen. Die is heel veldige gewonnen. Maar het interesseert mij dat veldje loopt, zitten in het veldje. Zie hoe een Bezel, Pierre. Pak eens in je Bezel het verenigingsleven, hè. Het GKB en het Draagsteken. Grandioze successen op de Floriade. Oh, maar Oost-Philharmonisch gezelschap, dat was anders ook toch? Dat zei ze goed, joh. Die waren inderdaad toch, joh. Maar die hebben geen fluit gebeurd. Dat met die Floriadian, hebben ze die foto in de krant gezien? Van die rotonde wie die 2 draken zich tot tegenkwamen. Dan keek hij Greunen toch verrekte scherm dat het op ons de kameraad. Vind je dat jij tegen geen Ruiverse wind in, hè? En trouwens, Eugen Smolenaars, hè? Die heeft onze Bezel persoonlijk gevraagd om op de Floriade te promoten. Zeg Jan, is een 10 op 9. Ik zie dat niet, zou er niet 45 hier komen? Nu lust er weet je, wat is een vreugd, die komen echt van. Onze wethouder Smolenaars. Dat is de wethouder van de gelukkigste gemeente van gans Nederland. Jazeker. Gelukkigste, gelukkigste. Gelukkigste, dat kijk ik snel over, jong, met al die behuurgingen. OZB, rioolheffing, de toeristenbelasting hebben ze verdubbeld. Onze burgemeester, dokter Petra Dassen, die maakt van Bezel nog een Blaricum van Limburg. Rieger wil het Wassenaar aan de Maas. Maar is het waar, Jan? Is die gans van Ruiverhaaf gekomen om hier in Bezel te komen stemmen op de dag van de tweede dag van de verkiezingen? Wat logisch, Pierre, dat je hier Bezel kunt stemmen, jong. Bezel heeft maar 1 stemlokaal. En daar werd hij veel beter gezien. Is dat waar? Dat hij heeft geprobeerd om voor 2 man op dat hopeloos perterend CDA te stemmen. Voor zichzelf en voor haar man. Luister en Swingbuur. Dan moet zelfs de burgemeester 2 ideekaarten hebben. Daar stoken die dekselse drakendassen is tekst gebeurd. Typisch Ruiver. Typisch. Bezel, Jan. Zou er niet 45 komen? Het is er niet zo druk hier. Nu luister en Swingbuur, dat is een vreugd, die komen echt wel. En trouwens, Ruiver zei het, hè, jong. Maar Bezel heet het. Pak die en zie ons kernoverleg. Ja, dat hebben we veel 2 op de Ruiver. 1 op de Ruiver en 1 op de Bek. Maar er gebeurt niets op de Ruiver. Die in Bezel met kernoverleg, die zitten niet stil. Wat hebben die niet allemaal gerealiseerd, hè? Het ommetje, het huurvaarderspad, die containers aan het voetbalveld, de paddenpoel. De evenementen op de Meld, akoestisch Bezel, het kiosk, die wandelroutes, die granium. Best genoeg, hoor.
Neem die containers. En die grote palaver. Referendum, protesten. En wat gebeurt toen eindelijk? Dan werden die containers misschien net 4 meter verzand en net voetbalveld. Bestoel, hoe geloof ik, buur? Die containers stonden lang onder in de grond. Oh, lupsige. Eindelijk goed afvalgraad, joh. Ik zoek ze nog graven. Bij dat voetbalveld. Ik denk de gewoon de eerste tonnen van Bramma voor het nieuw stadion. Ze graven het nieuw stadion. De koel van Bezel. Jongens, wel even oppassen. Jongen, moet weer geen Biesel komen, hè? Want die door het groot, die stond bovenaan. Ja, Biesel is wel aan bezuinigen, joh. Oh, zit er een bezuinigen? Ja, die hebben dat kalkmachine, hè, waar je die lijnen mee trekken. Dat hebben ze omgebouwd. Dat elektrische machine, hè? Ja, daar ligt net aan een boetelijn achter. Dat heb ik in de Bezeltijdje gezien. Ik zie het foto van erin. Uit Afrika kwam die. Die kwam uit Bhutan kwam die. Ja, en dat kalkmachine loopt nu op butaangas. En trouwens, die foto gemaakt heeft, die is toch zo supersnel geweest, hè? Dus die Pieter Boos. Want die Bhutan was zo weg van het venster. Ja, weet je wat ik toen hebben we dat voetbalveld fietsen. Toen zien we bij de wassen er al niet meer. Toen zien we bij Bakkes Huif, zien we daar een tas koffie gaan drinken en een chocolade. Voor 2,50. Pierre, ben ik blij dat ze niet een stukje verder was gefietst naar de vergeten grote. Vergeten grote? Dat is er niks mis mee, dat is een diep klein als gegeten. In het? Dat weet ik niet. En wat hebben ze gehad? Ja, wat is het dan? Hij was de bukken op zijn muskels vergeten te brooien. Hij was te vergeten groenten vergeten te koken, want hij was een uur. Gek gebakken ook op een bedje van graas met Maar de hele andere prijs gewonnen. Dit is benoemd tot het Nederlandse held van de smaak. Prijs, weet je wat dat inhoudt? Hij heeft 3 waardebonnen gekregen. Nou. En dan lijkt je om dat er 2 op de ruil om het besteden. 1 waardebon kreeg hij van 250 euro van Kleer, zei ik, nou dat kon. En een waardebon van 90 euro van autowasseretten ABA van vers vergeerlings. 90 euro voor een auto te wassen? De eerste denk ik zo even door die stroot. Dat drukt al iedere dag eens een keer op zo brengt. En 90 euro gaan niet voor, joh. De ene auto die krijgt ze met 1000 nog niet zo. En dan hebben we nog een waardebon van 4 euro. 4 euro? Ja, van Frits de Kapper. Kappers hebben nog zat in de Bezel, joh. En die maken geen open van Ieskes. Steven Ieskes, die is al ook op de televisie geweest anders. Trouwens, Steven Ieskes niet alleen. Gans Rieger was pas geleden erop. Met de Camille en Natasja Vogel was erbij. Nu stond toch niet te draaien met Louis Vogel. Dan zou we weer wissen wat je komt en of niet. Ik doe het niet voor mij, maar ik doe het voor u. Borago in Bezel, Breidenbeeld. Er werd in de verbouwing nog gespeeld. Natasja Vogel verbouwde door een boerderie. Gans Rieger en alle Camille, wat waren ze blij? En ik ga nog keer even met Natasja gespeeld. Hé, dit is al een druk hier. Ze zouden toch 45 komen hier weer? Hoe doe je toch niet dat we een vrucht die komen echt wel? Zeg Jan, heb je toen in die krant die tekening gezien van onze burgemeester? Die zoten wie een soort van Don Quixote met een tas koffie op de wereld. Die ging te vechten tegen de gemeentelijke herendelen. Ja, die vecht tegen windmeulens. Trouwens, over windmeulens gesproken. Wie zei het hier met Ugge Grauwelberg hier in de Naas? Nu moest wel even oppassen, mijn jong. Je moet inderdaad nog verplaatst worden. Ik moest dat onze wethouder Schmoelenaars 117.000 euro losgepeuterd van de provincie. Wie moeten ze voor zoveel geld met dat ding gaan? Nu maak je nog een dikke wijn nu in Vogel. Je hoeft maar 10 meter naar voren gezet. Weet je wie verder zouden door de druiven? Voor het leger zo'n grote Chinook helikopter laten komen. Nu zei je, dan is de subsidie al op. Voor in Bezel gewoon je weer naar Frans van de Smeet pakken per rondburen. Zitten de ding te op en rollen naar de plaats van bestemming. Ja, wat een hoop werk. Er wordt niks aan de kunnen verdienen. Ja, 117.000. En mensen doen het voor, dat is 117.000. Wie veel op de ruim voor het OLS georganiseerd hebben. Voor hebben we er een dubbel aan over gegaan. Maar nou
Pierke. Pierke. Dat komt gewoon goed, jong. Dat komt gewoon goed. Hier in Bezel willen ook niet. Dan krijg je geur van de ruiver die aaien van onze heuvel hebben. Oh, dat zou fijn goed zijn. Als die ruivers en overbekkers zich die ver op die muts kunnen steken. Die ver op die muts, die ver op die muts. Ik dacht dat er iets anders in. En trouwens, vroeger hebben we al 5 keer een oorles gewonnen, hè. En ook Herm de Ruiver 1 keer met stom geluk. Maar Pierke, een blind verken vind je ook wel eens in een netel. Hij steekt je dan met die vingers te wapperen, mannen. Nee, pak die pinter maar grapie. 5 keer heb ik wel de nummer naar Bezel gehaald. Moet je kinderoorles niet vergeten, hè? Oh, het kinderoorles. Tel door de eerste hongerjob een nummer op jou. En waarom moet je de eerste hongerjob nummer optellen? Omdat er geen zestallen hier geboren werden. Het vorige jaar heeft de tellen die de burgerlijke steun van Bezel op 4 steken. Dat zit niet goed. Dat zit niet goed. Dat ligt hier in niet familie. Maar dat ligt hier in familie, dat ligt hier in familie. Weet ook wat het Bezel aan het vergriezen is. Pak ik de harmonie. Die schravensiemers is al 60 jaar lid van de harmonie. Wim van Allerhand al 50 jaar lid van de harmonie. Wim van Allerhand, wie de harmonie? Is dit wie de harmonie? Dat wil nieuwsmuziek zijn maken. Ja, maar dat is waar de koorkoopste lid van de harmonie ooit gehad heeft. Hij heeft 50 jaar nog niet één liedje versleten. Zeg ja, denk je dat er maar komen is, dan is druk. Hier zullen we voor 4 dingen hier moeten zien. De loester weet je, maar dat is een vrucht die kom uitgehaald. Ja, en heb je van de zomer kwam de brandweer op Bezel aanvaren. Heb je dat moeten zien? Oh joh, die lijken van ergens. Dat ken ik niet. Is dat een schmale? Heb je het twingende hut? Ja, die heeft een binnenbrandje. Nou, dat gebeurt niet meer, jong. Die heeft zich ingedekt. Wat heb je? Die heeft zich ingedekt. Die heeft zich een dompelpomp gekocht van 2000 watt en 6000 liter water per uur. Wat moet hij met een dompelpomp van 2000 watt en 6000 liter water per uur? Jong, die smiet die beginsje in de weer. Dat is veel goedkoper als de Ruivers de brandweer te komen. De brandweer is toch anders wat druk hier in Bezel. Ik zie dat wel elke maandag hier aankomen. Is dat vanwege het toerisme of zo? Jong, toerisme houden we hier staat in Bezel. De ganse zomer zitten alle terrassen boem en boem vol. En je kunt ze overal eten en ook slopen. Ja, bij een breakfast heb je ja. Knooppunt 91. Klerkenhof. Boshoes. Troesel drinken. Neske. Vernerken. Wem adviseert toe eigenlijk aan de toeristen, Janus? Ja, van Nerken natuurlijk. Toch kiezen een breakfast op bed. Een breakfast op bed? Ja, hoe anders zo groot is dit niet. Maar die heeft wel zo'n energie heb gezien. Jong, die had in de bonger al zo'n energie. Nee, ik bedoel van die glaasplaten op dat dak. Jong, we zullen allemaal moeten van de gemeente. We moeten bezuinigen van de gemeente. Ja, nou, vooruit hebben ze het voor. Gemeentehuis met A-label. En hier in Bezel, gefokt door Pietje van de Pans. De Greunhoef, de knopmoedom. Waar de knopmoedom? Nee, die komt nog eraf. We moeten dan half douchen, de verwarming moet hem licht, de lampen dimmen, spookmogisolatie, ledverlichting, pissen onder de douche. Dubbel glazen in het rullen. Kijk dan, ja, kijk dan. Ik heb alles nog een isopak, dat is ook goed voor de isolatie. Heb je dat van dit? Daar moet je geen grapjes mee maken, daar moet je niet zo mee lachen, jongens, dat is dat niet. Die lezaans Saverianers hebben overvallen, hè. Jij hoeft die pakken aan. Ah, dat was genade. Dat was genade. Maar gelukkig, Pierre, is het goed afgelopen, hè. We hadden zo tot nog 3 jaar het buffet, hè, jong. De 3 Daltons. 3 Daltons? Joe, beeld hem op. Nee, Erik van Klerk, Paul Lubbers en Michiel van Stevens. Ah, ja, dat was wel goed, dat hij van Stevens. Direct zijn portemonnee terug. Jongen, ik geef de Stevens groot gelijk. Als mijn vader 1,5 maal de balken en een half verdiende, hè, heeft die mensen ook een fooi gegeven. Zeg Jan, het is nog niet druk hier, hè? Zou ik niet 44 moeten komen? Doe lust toch niet aan, want dat is een vreugd, die komen eigenlijk wel.
nu altijd bij Wieslo. Oh, Pierre, wat vind je schoon dat je mich dat nu met je vreugd? Ik ben al 51 jaar bij Wieslo. Wie bevelt de ruiverste trainer Etje met willen? En noem eens wel eens even in de moelij, hè? Jij hoort nog even de ruimer, basta met de ruimer, sloes met de ruimer. Ruimer kan je tippen naar Bezel. Hoe lig je als je zwembad? Jong, veel hebben ons banger gehad. En voor hebben we een eigen Veolia gekregen. Veel hebben we een originele appelentrein. De Sauerland Express. En voor hebben we een eigen stationsgebouw. En veel hebben we statie de Zoeren. En voor hebben we nog altijd in de liedjesoven en de boerenbroeders. En veel hebben we altijd dezelfde rok vanaf. Dat had ze toen net niet meer. Goedenavond, soldaten eerste klasse Knoer van lichting 73-2 Amersfoort. Je spreekt met kapitein Van Haver tot God. We hadden afgesproken voor een reunie van 45 personen bij herberg de Bommert. Waar ben jij met je kamergenoot Piggy Pio Heka? Op de tafel hier naartoe, soldaten eerste klasse Knoer. Zeg Jan, het is nog niet druk hier. En doe een lager op, sloes, met die ruimer. Die ruimers de windmuur gedaan, draag dan dit. Toen zal ze weer komen met een euro wisselwaasje nog niet. Ik doe het niet voor mij, maar ik doe het voor dich. Op de Schoenenruimer, daar ben ik geboren. Maar toen was hij pas gelukkig geworden. Vanaf de eerste dag was het raak. Toen weer een windmuur nog een echte draak. Dat het geluk. Dat hoort